Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de vis bijna onbetaalbaar wordt. Dat was een opmerking van de Curaçaose Consumentenbond, die een onderzoek heeft gedaan naar de prijzen van visproducten die in deze periode van Quaresma, vaste tijd, veel worden gebruikt. Maar volgens het onderzoek is het bijna onbetaalbaar geworden. Er zijn onderzoeken gedaan naar visproducten die traditioneel veel worden gegeten op Curaçao tijdens Quaresma, zoals tonijn in blik, sardientjes en verschillende soorten vis. De Consumentenstichting roept de vraag op of de traditie behouden kan blijven met dergelijke hoge prijzen. De Consumentenbond heeft echt opmerking gemaakt van flinke aanstijging van de prijzen. Mensen willen natuurlijk vasthouden aan hun tradities, maar het wordt zo wel heel duur, aldus de bond. Rechter wijst verzoek CEOS af. In hoger beroep heeft de rechter gisteren het verzoek van de stichting Sint-Elisabeth Hospitaal afgewezen om de regering te veroordelen tot het betalen van een achterstallige schuld die de stichting heeft aan het bedrijf Linde Gas. Dat bedrijf vordert van CEOS een bedrag van meer dan 500.000 gulden aan openstaande schulden. Het gaat hierbij om schulden die zijn blijven staan nadat de medische zorgactiviteiten van CEOS zijn overgedragen aan het Curaçao Medical Center. Volgens het CEOS moet het CMC betalen. De rechter, en nu ook in hoger beroep, is het daar niet mee eens. Politie sluit deel Krakeel af. Een deel van de wijk Krakeel bij een huis werd afgesloten. Mensen konden daar even niet langs rijden, niet met de auto of de fiets of lopen. En het ging om een woning in de wijk waarbij een persoon woont met mentale problemen. Deze persoon dreigde met een vuurwapen en om een ernstige situatie te voorkomen hebben de agenten het gebied afgezet en geprobeerd in gesprek te gaan met de persoon. Dat lukte niet en uiteindelijk is er traangas in het huis gegooid, zodat de persoon onder controle kon worden gebracht en kon worden gearresteerd. Volgens de politie zijn er professionals ingezet die zijn gespecialiseerd in dit soort situaties. Jacinta Constantia, medewerker van de MFK-fractie. De oud-minister van de MFK, Jacinta Constantia, keert terug in het Curaçaose parlement, maar niet als parlementariër, maar als medewerker van de MFK-fractie. De politica begon meer dan 20 jaar geleden haar politieke carrière als gedeputeerde voor Frente Obrero. Later stapte ze over naar de MFK, daar was ze onder meer statenlid en minister voor. Ze zat bijna een jaar vast wegens fraude die ze pleegde als minister van Volksgezondheid. En nu gaat ze dus aan de slag bij de grote fractie van de MFK die 13 leden telt als het parlement wordt beëdigd op 11 mei. CFT ziet positieve economische ontwikkeling. Het College Financieel Toezicht heeft een halfjaar rapportage over de tweede helft van 2024 naar de Tweede Kamer gestuurd. En deze rapportage omvat een overzicht van de uitgevoerde werkzaamheden. Er zijn een paar dingen opvallend, onder meer dat het CFT laat weten dat het economisch gezien goed gaat in de regio. En dat betekent dat de begroting van de eilanden er positiever uitzien. Verder was er een evaluatiecommissie waarin is aangegeven dat duidelijker moet worden waaraan de landen moeten voldoen als dadelijk de CFT niet meer nodig is. Om die duidelijkheid te verschaffen over die delen van de wet die nu nog niet voldoende concreet zijn, moet er een toetsingskader komen. Welke stappen de landen moeten zetten zodat het toezicht beëindigd kan worden. Dat zegt de voorzitter van het CFT, Liedewijde Ongering. Volgens haar zal er samen met de landen worden gesproken over dit toetsingskader. Opnieuw aanhouding, inbraak United Distributors. In het kader van het lopende onderzoek naar een inbraak die plaatsvond in december 2024 bij United Distributors aan de Astorideweg, heeft het Atraco-team opnieuw een aanhouding verricht. Maandagnacht hield de politie een 30-jarige man aan, geboren in Jamaica, in verband met de zaak. Ook zijn voertuig werd in beslag genomen voor verder onderzoek. En dan is er een nieuw platform, Cure Love Care.
Dat werd gisteren bekendgemaakt, tenminste gepresenteerd. Seksuele voorlichting die eerlijk, toegankelijk en zonder stigma is. Daar hebben veel jongeren op Curaçao nog steeds behoefte aan. En daarom is er een platform waarin gesproken wordt over seksualiteit. Het biedt jongeren een veilige en toegankelijke plek waarbij ze alles kunnen vinden over hun seksuele voorkeur, voorlichting, zelfliefde, empowerment en positieve seksualiteit. En mensen die daar meer van willen weten kunnen naar curelovecare.com. Niet alleen een informatieve website, het is ook een beweging die open gesprekken over seksualiteit wil normaliseren. En wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En we beginnen op Aruba, want daar was een bezoek van de Surinaamse minister van Buitenlandse Zaken, Albert Ramdien. Hij sprak met de nieuwe minister-president van Aruba, Mike Eman. Ramdien wordt dadelijk het hoofd van de EOA. Dat is de organisatie van Caribische en Latijns-Amerikaanse landen. En dat is een prestigieuze titel. Hij kreeg onlangs ook al bezoek van de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken, Marco Rubio. En nu was hij dus op bezoek op Aruba en legde uit dat die twee landen een goede band samen hebben. Nou, in de eerste plaats wil ik premier Eman bedanken voor de gelegenheid dat we hier toch nog tijdens dit kort bezoek een uitermate goed gesprek hebben gehad. Heel substantieel over belangrijke onderwerpen. En het is natuurlijk niet mijn eerste bezoek. Lange tijd geleden, toen er een groene conferentie plaatsvond, hier ben ik ook geweest. Maar ook gefeliciteerd met uw verkiezingsoverwinning. Zoals de premier aangaf, ongeacht welke regering er zit. En wij hebben ook verkiezingen in Suriname op 25 mei aanstaande. Ongeacht welke regering er zit, vanwege die bijzondere relatie, de vriendschappelijke verhoudingen, de people-to-people contacten. Een deel van de Arubaanse bevolking heeft een Surinaamse achtergrond, inclusief uw premier, dus ook ons premier. Dus er is veel te doen tussen onze landen en we hebben dat weer opgepakt. En ik ben blij dat de premier dus inderdaad bevestigt dat we dat gaan voortzetten op verschillende terreinen. Op het gebied van milieu, op het gebied van transport, lucht- en zeetransport, handel, maar ook op het gebied van hospitality. U heeft als land een geweldig toeristisch product en een toeristische expertise opgebouwd, daar kunnen wij van profiteren. Olie en gas in Suriname is opkomend en dat betekent ook dat er mogelijkheden zijn voor Aruba en andere landen in deze regio. Dus ik kijk uit naar een versteviging van de banden, maar meer nog een uitvoering van wat we hebben afgesproken, zodat beide landen, de bevolkingen ervan kunnen profiteren. Het zal een bijzondere eer zijn voor Suriname om de premier te verwelkomen tijdens ons 50-jarig onafhankelijkheidsjubileum. Wij
zullen dat in november aanstaande vieren. En dat doen we dan met vrienden uit de regio. Dus die uitnodiging komt nog formeel, maar hierbij premier. En laat me dan als laatste zeggen dat we op het westelijk halfrond, en dan kijk ik een beetje meer naar mijn toekomstige functie, alle landen die een zekere mate van onafhankelijkheid hebben, willen betrekken bij het bevorderen van vrede, veiligheid, maar ook ontwikkeling, economische ontwikkeling en welvaart voor de bevolkingen. Als we allemaal in diezelfde richting uitkijken, dan ben ik ervan overtuigd dat we weer kunnen praten over een welvarende, goede samenwerking tussen de verschillende lidstaten van de Organisatie van de Amerikaanse Staten. En wij hebben daar hele goede discussies over gehad, dus ik kijk ook uit naar de bijdrage van Aruba, van de premier in dat opzicht. Dank u wel. Veel succes met uw nieuwe functie als secretaris-generaal. Dank u wel, premier. Dank u wel. Het is een hele ik reken op alle steun. Dank u wel. Ja, dank u wel. Thank you. Dan gaan we naar Sint Maarten, want daar is tot nu toe nog maar 1 wapen ingeleverd. Zoals u weet is er een amnestiecampagne gestart begin deze week. Stop, drop and go. En tot nu toe is er 1 wapen ingeleverd. Het gaat om een pistool met kaliber 24 en een doosje met kogels. Er is nog steeds ruimte tot en met 2 mei voor mensen om hun wapens in te leveren of hun tips te geven. En om dat aantrekkelijk te maken worden er beloningen tot wel $500 voor de wapens en tips gegeven. Sint Maarten wil het eiland veiliger maken, want het aantal moorden en schietincidenten is sinds vorig jaar hoog opgelopen en daar wil men een eind aan maken. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want de hernoemde Ecuadoriaanse president Noboa, die heeft zijn aanhangers gegroeid vanaf het regeringspaleis. Dat gebeurde tijdens de ceremonie van de wisseling van de wacht bij het presidentieel paleis in Quito. Hij richtte zich tot zijn aanhangers en hij zei: we kunnen nu met een gerust hart verder, wetende dat we nog 4 jaar hier zullen zijn om u te dienen en elke dag te strijden tegen criminaliteit en onveiligheid. Noboa won de verkiezingen en nam het op tegen Luisa González, die in eerste instantie niet kon accepteren dat ze had verloren. Maar uiteindelijk hebben ook internationale waarnemers gezegd dat de verkiezingen eerlijk zijn verlopen. Noboa had eerder al Donald Trump gevraagd om te helpen in de strijd met de drugsbendes, de drugskartels in zijn land. En Trump die staat heel positief tegenover de nieuwe president van Ecuador. En hij noemde hem een groot leider met wie hij eind maart nog een ontmoeting had. Hij zal jullie niet teleurstellen, liet hij de Ecuadorianen weten via zijn platform Truth Social. En de bevolking is blij met de overwinning van de pas 37-jarige president, die dus nu al voor de 2e keer president wordt. Maar het land heeft veel problemen met, zoals de internationale media schrijven, steeds brutaler wordende drugskartels. Het ligt tussen Colombia en Peru in en dat zijn de 2 grootste cocaïneproducenten ter wereld. En daarom is er ook veel drugsgeweld in Ecuador. We wensen hem succes en we houden de situatie in de gaten. Morgen zijn we er weer met meer nieuws. Ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.